toen ging ik op squallen. Leren lommensquallen en toen begonnen we er allemaal. We stonden aan een haspeltje Tineke. En toen weet ik al elektrisch, ja. Maar ik heb wel verhalen gehad en ik heb ook wel apparatuur gezien en die is gewoon maar eens keren. Het is even spannend. Ja. Lukt dit zo? Ja, dat komt klaar. Oké. Oh, dit is wel spannend, hè? We hem. Is het zwierwerk? Ja, dit ook een jongetje servetje hier, je doet ik het ook al. Maar dan moet het maar mee voort, hè. Dan heet hem heel dingen en dan verzetten we er hem even. Ja, dan weer de jagen maar heel uit. Ja, maar ik ben wend dat je zulke vaak schierveren, die had zo'n tuigje. Ja, nee, ik doe het zo. Ouderwets. Ja, daar moet je op letten. Scherp hark. Dat is het beste. Goed scherp hark. En dan gaat het best. En hoe is het mooi oreren? Ah, hij doet het nog steeds. Ja, maar er wel wat spier op zetten. Op een rij. Ja. Maar ik heb flint hier een kappel van 40 en die zie ik nou, in 4 woorden knipt. Maar dat weer en een ski opvangen, knippen, pootjes doen en een wol opbrengen. En dat dan 40 keer. Ja, dan is het erg wel werk. Hè? Dan met de spieren de laatste zien, dan gaat de ski op zuur een beetje gek maken.